Het zwiert en het zoer, dat komt Joen Ollier bij elkaar hier aan deze tafel. Het zwiert van Annemarije Bloem hoe de populariteit van de Frieske taal. We jouwen daar hier nog eventjes een extra slinger aan. En het zwiert ook van de weddingmerk, want de drege tieren binnen voorbij maken er Albrecht Kok. Die jouwt zijn cijfer in de economische thermometer. Goejoen, dit is Bient. Op de dag dat het zoer is voor de liphijziekers. Want ja, Rendert Algraaf, voorzitter van de BVW, 3 jaar lang net meer ziekje. Geen ontheffing van de vergunning. Is dit een einde onder traditie? Nou, het is in ieder geval zoer, dat is helder. En als je nou 3 in het ziekje maaien en we herkrijgen hier net zacht, dan is dat 4 hier, dat is makkelijk uit te rekenen. Dan ligt het er wel naar. Er komt maar een traditie van pak een beetje 150 jaar oud. Hoe lang ben je nou vastzitten? 3 jaar, maar dit hier herbeniemd worden. Je hebt eigenlijk nog net echt het longen inwest dus, kwalijk. Nou ben ik zelf net betoefd ijzieker, maar het is wel heel vervelend dat je voorzitter van een actieve club als de Boevenfrieske Voerwachten binnen, maar meer dan 4.000 vrijwilligers die het wel het veld ingaan. Om dan op zo'n manier afschieten, nemen te matten, zat het nou lieket van het ijzieken. Ja, maar je hoorde ermee op. Ik ben in maart weer beschikbaar. En wat mij betreft gaan we zo gauw mogelijk weer ijzieken. Ja, dus je wil het nog wel verder. Ik al kinderen dus 3 jaar lang net zocht worden. Nou, ik zeg wel dat ik heb er wel aan twijfelen. Ja. Want de BFW verhoort wel dat het ijzieken net weer omkomt. Aan de andere kant ben ik net iemand die het, een beeld Jan wil van ik verliet het zinkende schip. Want dat is de BFW absoluut net. En ik zie nog genoeg mogelijkheden, en vooral juridische mogelijkheden, om het ijzieken wel weer op te starten. Ja, en dan is het heel spietig dat de provincie daar net om mooi werk heeft. Maar Ja, want je ziet een krek bij ons achter in het café, dan wacht je even op de uitsturing. Druk aan het bellen. Advocaten leuk of mensen die in ieder geval zaken uitzieken. Je willen dus die stap zetten toch weer naar de rechter? Het laatste telefoontje voor uitsturing weer inderdaad met uw advocaat. En die ziet nou wel degelijk mogelijkheden. Sterker nog, ik de landsadvocaat die een soort Salomos oordeel op het fysiek van de provincie die in het, zei ik, als je hem aantonen kan dat het lipijzieken geen negatief effect heeft, dan kan de provincie gewoon, zonder bang te wezen van juridische consequenties, gewoon een ontheffing verlenen. Alleen nog, de provincie heeft dat kennelijk net wel. Ja, ben je er teleurgesteld in de Ja, provincie? tegen. Waarin vooral? Nou, in het beeld en boetentafel, we doen er alles aan. En het beeld wat bij ons hing bloot is van, een soort woorden. Maar echt oparbeiden met ons om te zien, kunnen wij het ijzieken op elkaar te houden. Nou, dat beeld hebben wij het al hier net gekregen en dat is heel spietig. Je hebt het gevoel dat in de provincie hoe ze net zo beginnen zijn met de ijzieken als je. Dat klopt. Ja. Wij zijn absoluut emotioneel en ik rationeel meer bij belutsen dan wij merken hebben. Wat zij op uw oor komen, het is altijd een gevoel zat er in het provinciehuis mee omgang is. Oké, nou zullen we dan eens even skekelen naar dat provinciehuis, want deputaire Johannes Kramer die heeft direct de persconferentie doen en is ik bij u live in de uitsturing. Welkom Kramer. Ik hoop dat je het mooi kunnen hebben, maar Rendert Algraaf zei het van, wij vielen net dat je hem lieke voel binnen van het ijzieken als dat ze binnen bij de BVW. Klopt dat beeld? Nee, dat smiet ik via van mij. Wij zo'n vrienden week al aan besluit komen, maar toen had de BVW zei van zullen er nog een keer goed naar. En we hadden toen ik aan de landsadvocaat voorlijn om ik te zien van hoe zit het nou. En ik snapte de teleurstelling en de boosheid bij meneer Algraaf, maar we moeten wel nevens de regels van de wet en de uitlist van de rechter handelen hier. Dus er is geen mogelijkheid. En wat meneer Algraaf zei over het advies van de landsadvocaat, dat klopt het gewoon net. Hij beweert dat zijn worden is dat het als er geen negatief effect is op de leerperstaan, dat je dan gewoon ijziekje kennen. Dat is net zo. Het onderzoek werd de BVW maar schermt is van Idenburg en daar staat klip en kleer in dat het wel een negatief effect heeft op de leerperstaan. Nog afzien van de gunstige staat van die standhouding kom je gewoon daar net aan. Dus dat is een fluitje in het tjuster wat meneer Algraaf doet. En ik denk dat we het beter jochtje kennen maar elkaar op wat wel kennen in het belang van de leer, dan dat we verst houden om wat net kennen. Oké, Algraaf, Het is klinkklaar onzin. In het rapport van de landsadvocaat staat klip en kleer dat als het ijzieken, als wij aantonen kunnen dat het ijzieken geen negatief effect heeft op de lippen staan, dat er gewoon een ontheffing verleend wordt. Dat staat in het rapport
werd de heer Kramer het oor heeft. Dus het verhaal klopt gewoon net. Ja. Men heeft net de bestuurswilhand als provincie, nou net als ontoond deputaire, dat ze is. om de ontheffing te kennen. Ja, Kramer die wilde erop reageren. Nou ja, meneer Algra zei dat ze is. Het eigen rapport werd de BVW maar schermt jouwt aan dat er een negatief effect is. Dus er is geen rapport dat aantoont dat er geen negatief effect is. Dat zal dan eerst makken worden matten. Dat zal dan eerst heel goed naar zien worden matten als dat er is. En dan moet er nog maar een ruchter wezen die zegt van nou ja, die gunstige staat van instandhouding, daar help ik mijn schouders mee op. Ik ga mooi in dit verhaal. Dat is nevens mij net conform de juridische werkelijkheid dat wij die show. Ja, maar het is wel duidelijk. Jim Steen dus heeks eigenlijk zijn oerenkool. Wilt je hem er altijd een makkelijker oparbeiden. Dan gongen ze er inderdaad misschien wel. Maar kamikaze acties gongen ze mooi. Dan waren er ook rugzaken viert. En nou, wordt het zo, je moet weer bij elkaar komen. Nou, Jim Steen nou eens, denk ik een heel eind uit. Komt dat nog goed, Algra? Nou ja, kamikaze-acties is het verkeerde woord. Wij hebben inderdaad altijd een oparbeider met de provincie. Er is altijd een ontheffing verleend. Altijd een bestuurder die zich daar zeg maar rugterecht achter stelt. Nou hebben we hier machinaal verlummelen, kunnen we constateren. Want de uitspraak van de Raad van State is van 14 januari 2015. We hebben in 2015 het ziekje mochten. En zat het nou het mooi in 2016 ik net ziekje. En had het dan dit college leid 2017, 2018 ik net. Nee. Als wij wel oparbeiden hier, dan hier wij en kennen wij, als we wat wij wel graag oparbeiden, dan kunnen we nog heel aantonen dat het lippen mooi nemen, want daar komt het dan feitelijk op deel, geen negatieve invloed heeft op de lippen. Nee. Sterker nog, ik denk zelfs dat we aantonen kunnen dat het een positieve invloed heeft. Ja. Maar dan moet er wel de wil wezen bij de provincie en bij deputaire Kramer in dit geval voorop. Wezen om dat te doen. Nou, die wil eerder duidelijk net, dat hebben wij teleurgesteld hoe dat is duidelijk. En, maar hoe nou verder? Want dat is denk ik wel een belangrijke vraag, voordat we elkaar maar die rapporten om de hollen slaan. Daar hebben wij als joggers ook net een heel soort aan. Dat is vrij gedetailleerd. Hoe nou verder maar die traditie? Kun je hem leven met een vernijde traditie dat je dus zei, nou we laten die aanlezen en we, nou dan maar een foto of op een orenwijze dat we leven. Ken dat? Ja, heel simpel. Een traditie laat zich net oplezen. En waar de provincie mee bezig is met proefbalansjes. Eerst de commissaris die wil oplezen het veld in wil. Dan wordt de nazorg wordt verkwanseld naar voorzorg. Werd net niet weet wat het nou correct inhoudt. Het heeft in ieder geval niet maar leerpijszieken te maken. En mogelijk niks maar nazorg. Ja, dat gaat net samen. Wat wij nou met wandelen gaan, is eerst waarom naar de leden. Verantwoording aanlezen. Zeggen wat wij beleven het Aron hier en de Aron Wieken natuurlijk vooral ik. En van de leden vraag je hoe nou verder. En hoe nou verder is in eerste instantie de vraag: zullen de leden met uw juridische mogelijkheden om zeg maar, dit bestuur van Friesland maar een kort geding bij de rechter aan een uitspraak te krijgen. Dat is duidelijk. En nog één keer naar Kramer daar in de provincie. Hoe is jouw man nog reageren? Je woont wat zei ze over die nieuwe traditie die je in Stoon horen kennen? Nee. Nou, dat direct even, maar ik wil even reageren op Algra. Ik ga juist die naar meneer Algra de Haan tussen om te zeggen, hoe kunnen we nou maar zorgen dat we een onderzoek doen naar het effect van huiszieken op de stand van de lip. En dat aanbod stiet nog steeds, dus Algra moet net zeggen dat we dat net willen. Daar willen we zeker wel over praten. Alleen dat kan natuurlijk nooit nou op korte termijn voor 2016 regelen worden. Dat is iets voor de toekomst. Daar willen we degelijk wel in mooi praten. En ik hoop dat de BVW bestuurlijk zou grutwijzen kennen om te zeggen van, we binnen het je net mee eens, maar we willen wel mooi de provincie praten over wat we kennen. En er binnen mogelijkheden onder andere van nazorg naar voorzorg, zodat de traditie behouden kennen, zodat de liep en uiteindelijk weer in een gunstige staat van instandhouding komt en dat er op termijn weer liep-ooi zacht worden maakt. Maar daar is bestuurlijke moed voor nodig en dan mag je net hingen bloeien in allerlei juridische procedures. Ik snap de emotie, ik snap dat men het er heel dreig mee heeft, dat hebben wij ik, maar ik woer ze toch van het nu nog om. Los van het feit of ze nou een rugzak ontspannen of net, om mooi te zien, om wat wolken in het belang van de lippen, maar ik degelijk in het belang van de BFVW. Oké, deputaire Kramer. We sluiten hierbij de discussie. Tieren, dank heren voor je verhaal en het wordt vervolgen. Dat kun je net missen. En misschien weer wat dichterbij kan groeien. Ja, dan zullen we het hebben over de nationale valleisdagen, want die zetten morgen uiteen. En daarom gongen wij maar in bed en boeken de strit op. Nou, wat voor verhaal dat opsmieten het, dat Giorgio Aansen. Nou is economische rubriek, want het is weer tijd voor de thermometer. De wenningmerk in Friesland is een belangrijke economische sector. In 2015 waren er 4000 wenningen verkocht. Is dat genoeg voor een goed cijfer?
Albrecht Kok, je bent de voorzitter van de NVM-makelaars in Friesland. Nou, de cijfers die kwamen Skoflien al hier bij u binnen. Het gaat goed. Maar een zoon, dat vind ik een goed getal. Hoe kom je erom? Dat is een goed cijfer. Omdat die wenningmerken zich sinds bijna 3 jaar zich positief ontwikkeld. Werd wij in 2013 het minste kwartaal hier ooit in de geschiedenis van de wenningmerken. Zeker in Friesland hebben we nou het beste kwartaal gewoon ooit. En dan is juist dat een stijgende lijn die het heel mooi langzaam teruggaat en geen dip meer gewoon het. Vinden wij een zoon wel heel terug. Ja. 934 Ja. wenningen extra, meer extra, verkocht als een meer. jontje of in 2014, mag ik zeggen. Ja. Is Ja, dat is gigantisch. Dat is op 4000 wenningen is dat een heel Dat is soort 23%. Ja, dat is verschrikkelijk vol. Ja, dat hebben wij nog nooit meemaken. Dat is onvoorstelbaar. En vernaam je En- dat zelf weg? Want je bent zelf Ja, het maken? ja, dat voornamelijk zelf. Iedereen heeft het smoor ook werd. Het in een moment zei het van, ja jongens, we moeten het werk bijhellen. Eerst in één keer in een hele kwartier het zou er ook krijgen. En ik nog onder druk van bepaalde maatregelen. In juli hingen we het moment dat we minder lienen konden. Per 1 januari kerst ik wel minder lienen van een wenning vanwege de waarde van de wenning. Dus er steeds beperkende maatregelen kwamen. Op zich goede maatregelen. Maar dat betekent ik voor hen altijd een rem op die wenningmerken. En dat is juist nou totaal net. En waar zit nou de grootste verschil in? Nou, de verschouwen in aantallen? Of Wat doet het goed? Eigenlijk doet alles het goed. Want het is juist eigenlijk dat die troststromen, die komt nou wel op gang. Daar hebben wij z'n allen wel bot en werken. Maar ik ben woonoffensief 2 jaar lang. Maar omdat die onderkant van de merken heel betaalbaar worden is. Scoot die merken terug naar die 200 in kapsteeds. Maar vrijstaande wenningen zijn behoorlijk in prijs daalt. Dus juist nou ik dat bijvoorbeeld die hoekwenning op die 200 in kappen oerslaan wordt. En een vrijstaande wenning makkelijker de starters bij die gaan net naar die van die ton, maar die gaat naar die van die 180 ton. Nou ja, die kan wat meer leren. Ik onder natuurlijk het regime van de hypotheekrente momenteel. 2%, 2,5%, 3%. Daar ben kerst volle meer wenning keepje voor dat je dan voor hen. Ja. Nou is er een nieuwe ontwikkeling. De Kamer maar, dat zorgen ze vooral in Ljouwert. Kun je uitleggen wat dat is? Ja, nou het is opvallend de laatste, steeds maar even de laatste jaren, geloof wij, dat is de verschouwingsjust in de merken waarom mensen een wenning keepje. Dat we natuurlijk voor hen eigen woongenot, ik moet een plak hem te wijnen. Maar dat is juist nou omdat het yield op de bank niks oplevert. Ik geloof nog een heel procent, zij is het ziende. En dan heeft een patiënt nodig, om het zo maar te zeggen. Of ik, mijn kameraad of mijn centraaien. Dat mensen dat yield net meer op de bank staan zitten, maar dat investeren in een hierwenning. Ja. En als het nou van de baan is, of een keepwenning bedoel je? Een keepwenning, ja. Men investeert dan zeker een ton of een ton in een keepwenning en men verhiert die wenning. Of de baan, of gewoon degene die graag een hierwenning hebben, want de hiermerken staat verschrikkelijk onder druk. Ja, wat heeft een hierwenning, hè? Ja. Wat betalen ze daarvoor? 400 euro in de maand. 400 euro. Ja. Wat voor hoes kun je even keepje ongeveer? Nou, ik denk dat was gauw een hoes voor oorlog ton keepje kist. Ja. Okay. Ja, Dus ik huurde dus ook van mijn oom en tante van mijn man met de hoes is van Huis Beppe-West. En wij wonen er nou in. En, dat is het beter zo. Dan krijg je die omkantante meer rendement dan op de bank. Dus, en die ontwikkeling is gewoon meer rendement meidje. En die hiermerken staat sabot onder druk. Dus daar begint ik trosstroming op te komen natuurlijk op deze manier. Ja, we zeggen eventjes in Ljouwert, want daar gebeurt het een heel soort. Vooral de Lietse wenningen. Kun je even zien. Het waren mensen die zochten een woning voor hun studerende kinderen. Kwamen erachter dat de huurmarkt voor studenten behoorlijk onder druk staat. Er heel weinig te krijgen is. Wat er is, niet altijd of van goede kwaliteit is. En als mensen dan zelf in staat zijn om iets te kunnen kopen voor hun kinderen, dan is het een prachtige kans voor hun om hun spaargeld daarvoor aan te wenden. Ja, kun je niet beter op de bank zetten? Nee, op de bank verdampt het, waar je bij staat. Zou ik bijna zeggen, het levert minder rente op dan dat er inflatie is. Dus letterlijk wordt het geld minder waard op de bank. En in de huizen zit er toch altijd wel perspectief in. Zeker als je gaat verhuren, dat je een veel beter rendement haalt dan op de bank. Ja, ik weet het al graag. Heb je nog een ton steen dat je even wat mooie bordjes kennen? Nou, ik ben wel zoer, want ik heb dat 2013 dieptepunt en dan heb ik eigenlijk niet waar de wenning in Den Haag verkocht. Dus nee, net handig. Daarmee heb ik geen geld doorhouden van een wenning. Wat ik nou denk is, ben je van voorzitter van binnen en wat je maar je hoest door. Ik heb de verkeerde ding niet en ik merk het. Eventjes naar hoe jouw man, hè? Dan kom je hier weer. En ja, dan maakt die zon, die maakt een zon een hele van 8 worden. Ja. Wat zou er nou nog voor impuls komen met die wenningmerk? Nou, deze ontwikkeling moet wat
teruggaan. De doorstroom op die wenningmerken moet echt wel steen blijven. Wat er een beetje een minpunt is, en wat wel heel lastig is, dat is de restschuldproblematiek. We hebben in Nederland ongeveer 1 miljoen mensen die staan onder water. Nou, al die mensen die verhuizen net, dat doe ik net. Maar een groot pad van die mensen die wil wel graag verhuizen. Nou, als het een grote restschuld heeft, dan is dat heel lastig om dan te verhuizen. Want dat kun je het mooi financieren. Nee, dat kun je net mij financieren. Behalve, ik ken al van de weekend met 2 intermediairs prutsen. Er zijn wat regelingen momenteel in de maak. Die binder ik wel. Om voor een iets hogere rentetarief. En het fiscale regime is dat 15 jaar lang oud meest, die renteaftrek. Dus dat is best wel lang. Van een 4,5% maximaal €50.000 mij financieren meest. Dus die hoest het voor €50.000 onder wetter en de kerst Ja, en dan kan je dat stukje mij financieren. Dus dan kerst terug. Dan kerst stroom aan die leven, dan kerst stroom om een oren wennen te kepen, krijg je doorstroming. Maar goed, dat is nog maar zeer beperkt. Ja. Dus hoeveel mannen meer sparrie en meer sparrie al erin pompen en dan hopen dat die regeling er komt. Nou, we zullen het zien. Ja, voor jouw mannen, dan kan er niks gebeuren. Ja, we zullen nog eens even te voorlezen, want deze week zetten de Nationale Voorleesdagen weer uiteen. Nou, Sarah, die doet mij in deze reportages, die heeft een boekje uitgekozen, dat is dit boekje. En dat heet Bollen, spaghetti met vlees en cheese. Stop met. We hebben een plan. Wat zeg je, kleintje? Daarom had Een hop? zo'n lange nekken. We hebben er een geitje bij. 1, 2. Lees toch vaak voor? Ja, de bedoeling is wel elke avond sowieso voordat ze gaat slapen. Oh nee, ze vallen allemaal naar beneden. En het vogeltje? Die vliegt weer weg. Die vliegt weer weg. Soms slipt het er wel eens doorheen omdat het heel laat is. En dan wil ik liever dat ze meteen gaat slapen. Maar eigenlijk lezen we altijd voor. Ja, het is een beetje een standaard iets voor het slapen gaan. Een bed even voorgelezen, voordat val je ook wat makkelijker in slaap. Ik vind het belangrijk voor haar fantasie. Dat ze zelf er beeld bij kan bedenken. En ze vindt het gewoon heel erg leuk. En ik vind het goed voor haar taalontwikkeling. Mama, kom kijken. Kan opa Jacques goed voorlezen? Ja. Kun je ook vertellen wat hij zo goed doet? Nou, hij vertelt veel van oude dingen. En dan leren wij ook meteen een beetje taal van. Als ze 's avonds alleen in bed ligt, dan heeft ze hele verhalen tegen haarzelf en tegen haar knuffels. Ze wil het liefst ook zelf nog in een boekje kijken voordat ze gaat slapen. Dus dat vindt ze altijd heel leuk. Ze hebben weer een plan, een nieuw plan. We klimmen rustig. Heel rustig. Stop. Ja, Bert. En deze stapel boeken, die jij in dat filmpje zeggen, die binnen te winnen, alleen nog net terug jezelf. Je kunt in opjan. Nou, ken je nou iemand die het Bert en die boeken goed broeken kent, zet dat dan even bij ons op de Facebook-site of stuur even een mail naar bient@omroepfriesland.nl. Nou, zet er dan wel eventjes een motivatie erbij waarom die persoon dat hem had. Zo, mooi hè? Stimuleren, dat lezen. Echt wel? Annemarije, morgen is de best. Ja. Nou, Kreklien, wie steekt nog bij ons in de studio voor de taaldebat of taalpeteer. En dat gaat hartstikke best hè? Dat is geweldig. Een topweek, of net? Ja, het is echt een hele goede week. Ja, nou, en we houden er nou een extra slinger om. Juist. Maar die taalrubriek. We beginnen Vertel, vanzelfs begin gewoon weer. met Frieske Bediek. Want we kwamen een heel mooi plaatje in. Want bij Bakkerij van de Brug in Ljouwert verkeerden ze naar je balen. En die had de titel gekregen Hele Wieze Balen. Dan vraag ik mij jou, is dat dan een wieze balen door de helte? Ja. Of is die balen gewoon heel wies? En hoe smaakt het dat dan? Algra, weet je wat het is? Heel wieze bal? Gekkenballen. Gekkenballen? Ja, het zijn gekkenballen. Heel wies is Maar gekkenballen. wat zit erin? Best van makkelijk. Ik heb geen flauw idee, ik ken de ballen net, maar het is net hier voorbij, het is net heel wies en het is ook net een hele bal het wies, het is een gekkenballen. Maar wat is dat voor balen? Weet je het? Nou, wij hebben het even opzocht, maar het is zoekenballen en krentenballen. Bij elkaar. Dat is heel wies. Ja, dat is wel heel wies. Toch, ja. Nou ja, nou, dat leuk toch? Ja. En er is ook een nieuwe app, een bijzondere app eens. Want er is een nieuwe app met verhalen en gedichten op staan. En dus hoe zeggen wat hij daar nou zo bijzonder aan? Nou, als eerste, hij is er in het Fries.
En als tweede, het is wel uniek dat als je dus wat publiceren was, maar dan haast net een uitjouwer, dan is er nou dus deze app. Dan kiest dus die eigen verhaal, kiest ook uploaden en alle 5 man worden toch een jury, worden de 5 stikken kiezen. Hoe heet die app? Panel heet Panel, het. ja. En daardoor kiest het publiceren en dan kan mensen dus die gedicht of verhaal lezen. En dan kiest er dus ook een beoordeling op Jan. Ja. Nou, ik heb hem hier erbij op de iPad. En je ziet al een stickers wat insturen stikken. Grimmel Grammel van Sietske Vrieswijk Bouma, Rendezvous, Betinking, de klassenfoto. En je zit ook een lied gedichtje bij, misschien. Pak ik er even bij. Heel kwaad is het. Misschien ben ik een potje zonder deksel. En ben ik iepen. Ek zonder dij. Nou, daar kun je dan een waardering op aan. Hoe vond je hem? Nou, domme 4. Van 4? waar is het? Deze is van Annegreet Dauma. Annegreet Dauma, nou mooi. En dan, ja, wat heeft het voor doel? Het is zichtbaar of zo? Literatuur, verhalen lezen en gedichten Dat lezen. ken op Facebook en ook natuurlijk. Ja, zeker. Alleen dit is wat alle bij elkaar sammelen. En hoe gaaf is het als allemaal in een van die verhalen misschien nou, dat is uitzocht. hartstikke mooi. Ja. Nou, mooie stimulans. Wat het schreeuwen, daar bist je ook mooi annex, hè? Ja, zeker. Want hoe verhalen sprutsen, je hebt al je festival van de Frieske Verhalenwedstrijd. Die komt er om, maar als thema Oost. Dus ik heb een kwart verhaal. Klopt het, man? Want je zit er Nee. Je zit erbij en zegt... Nee? Dus misschien net heel al haren ding dan. Maar nee, de verhalenwedstrijd komt er weer aan. En wat ik zelfs bijzonder leuk vind, als docent vanzelfs, is dat er voor het eerst ook een junior editie bij komt. En jongeren van 12 tot 18 kunnen dus echt mooi van, maar het schreeuwen van kwart verhaal. En daar ik een prijs mee winnen. Nou, en om die jongeren wat op waai te helpen, worden er nou verschillende workshops, werkwinkels organiseren terug Friesland heen. En juster weer de eerste op het Boogman in Koudem. En weer de 30 leerlingen, 3e en 4e klasses die het examen Fries togen, die het van schreeuwster Lida Dijkstra een werkwinkel kregen in het schreeuwen van een kwart verhaal. Dat is de reden dat een soort mensen denken van, ik ken net een verhaal schreeuwen, want ik heb geen inspiratie. Maar ik ben zelf schroewer en ik ken een heel grote schroewers. En ik kan hem verzekeren dat ze het allemaal meer van transpiratie dan van inspiratie hebben moeten. Het is net zo dat wij schroewers achter ons bureau zitten gaan. En de prachtige volzin die vloeien eruit. Ik wil je hem vragen even een oefening te doen. Dat je de RICO-associatie. Dan denk je van, ik wil wat bedenken, maar ik word de planten ik weteriaan en ik heb geen zin en ik doe dan maar even wat oors. En dan blokkeert hij zelf. En wat nou de bedoeling is bij de RICO-associatie, dat is azen opschroest, best aan tinkst en daar net te lang oerdost. Nee, net hoe lezen wat dosto, daar gaat het net om. Wat dosto? Wat dosto? Als dan een zin tinkst, wat tinkst dan om? Screw op. De sastikchen, dat als dit wat vaker dost en wist er wat handiger in, dan komt bij herinneringen die vergeten wist. En inspireert dit nou ook om mooi te doen? Nee, dat net. Ik ben er net een persoon voor. Zo zelf. Is dat wel eens verhaal schreeuwen voor diezelf? Nee. Ja, basisschool. En wat vind je er leuk om? Nou ja, als je een keer beginnen, dan kan je gewoon heel soort vertellen. En ja, het is wel leuk als je om te zien wat op papier bezet. Ja, die leerlingen in de werkwinkel. Hartstikke leuk wie het. En juist jong wie er in de Klink in Koudem ook een werkwinkel voor volwassenen. En ik wie er zelfs ook bij. Het wie ontzettend leuk en heel inspirerend. En als je nou denkt, bliksteender, dan wil ik graag bij wezen. Het kind. Er binnen nog 2 werkwinkels na je weekend in Burgum op een plaats. En de weekend daarna op maandje beide keren om 8 uur is het in het Redehinder in Wommels. Dus er is nog een kans. Nou, en dat je nou dat verhaal schreeuwen opsturen naar, wat weet ik alweer? bestuur@schreeuwersboen.ou.nl. Ja, en dan kunnen wij het uitsturen, want de winnaar die krijgt dus hier een mooie serie bij Bient. We sluiten af, mooi. Ja, een prachtige vrouw. Ja, U's Doutsen, U's geweldige Doutsen. We weten dat ze haar ben Friestalig grut brengt. Dat vind ik vanzelfs geweldig. Zie je, ze beginnen over te klimmen, hè, die man. Maar we hebben nou een keihard bewijs. We hebben keihard bewijs, want op Instagram plaatste zij een filmpje van haar vakantie in Zuid-Afrika en praat ze met haar zwaantje Filon in het Friesk vanzelfs. Goed vast hoor, hè? Er zit een krokodil in de Hoeveel nog? Ingezet? Ja, dit is die hechtepunt, hè? Ja. Ja. Als zij het kind in New York, met Sunnery James, dan kennen wij het hier dags heel dal in Friesland. Zeker.
Zo je best dan. Heren, tegen dank. Jo, ik dank voor het zin. Dit wie het alweer voor Joen. Ik wens je nog een hele mooie Joen verder. Ben je te laat? Ja, het is krekhouden. Nou, dan moet maar weer zien, want ai caramba, Joris Linsen vertelt dan hoe zijn passie voor de Mexicaanse muziek. Toosje? Ja. Eet ze nou echt alles zelf op?